Fruit, is het een dessert? Is het een snack? Is het een maaltijd? Hoe zit dat nu met fruit? Wel, eerst en vooral is het eigenlijk geen dessert. Want iedereen weet tegenwoordig al wel dat je fruit eigenlijk beter niet na de maaltijd eet. Want als je eerst voedingswaren eet die lang in de maag zitten om verteerd te worden en fruit valt daar bovenop, dan kan het geen weg zoeken om snel te verteren en gaat het liggen gisten. Dat geeft je dat opgeblazen gevoel ook en dat is de reden dat fruit beter niet na de maaltijd kan en dus ook geen dessert is. Is het dan een snack? Ja, absoluut. Je kan het zeker als snack eten, want dan bijvoorbeeld een 4 uurtje is eigenlijk een aperitiefje voor de zwaardere maaltijd die 's avonds volgt. En is het ook een maaltijd? Absoluut. Fruit kan ook een maaltijd zijn. Vooral als je ziet dat je een aantal stukken fruit eet, dan kan je zowel qua calorieën als qua vitamine en mineralen vullen. Ik raad altijd wel aan om eventueel ook wat sla doorheen je fruitsla te knippen, maar dan vind ik het absoluut een volwaardige maaltijd. Hoe eet jij fruit?